Uiteraard vierden de meeste Amsterdammers op een leuke manier feest met elkaar. Maar op verschillende plekken sloeg dit om in geweld richting hulpverleners. Zo wilden brandweermannen een scooter blussen toen ze werden bekogeld. Er is ook gegooid naar het hoofd van die brandweermensen, waardoor twee brandweermensen weliswaar licht, maar toch gewond zijn aan hun gezicht. En dat is natuurlijk ongelooflijk imbeciel gedrag. Hoe is het met uw brandweerlieden? Nee, wel goed. Kijk, het zijn in zijn algemeenheid mannen. Die zijn niet voor een kleintje vervaard. Ze zijn sterk en stoer. Maar ze gaan nu toch aangifte doen. En daar zijn ze niet snel toe geneigd. Dus het is wel heftig wat er gebeurd is vannacht. De incidenten gebeurden in Amsterdam-West. Wat de brandweer betreft is de grens fors overschreden. En in die mate dat we en aangifte gaan doen en we op enig moment niet meer naar incidenten reden, anders dan dat de politie het eerst veilig had gegeven. En dat is echt over de grens. Ook in het Boveneisziekenhuis werd een hulpverlener aangevallen. Een agressieve toerist belaagde daar een verpleegster. De politie heeft de man uiteindelijk ingerekend. In totaal heeft de politie 32 aan Oud en Nieuw gerelateerde aanhoudingen verricht. De politie zegt tevreden te zijn over het verloop van Oud en Nieuw op de incidenten tegen de hulpdiensten na. Nou, dat werd soms door gerichte afsteken van zwaar vuurwerk in de richting van hulpverleners. Nou, daarvan hebben we ook gezegd, dit jaar van daar treden we stevig tegen op. Is dat ook gebeurd? Dat is zeker gebeurd. We hebben in Amsterdam-West een incident gehad. Daar zijn ook twee mensen voor aangehouden en die zitten nu nog steeds vast. In totaal zijn er volgens de gemeente 11 incidenten geweest met geweld richting hulpverleners. Het aantal ambulanceritten is met 368 vergelijkbaar met vorig jaar. 11 daarvan waren voor vuurwerkletsel.